Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds. In de komende 2 afleveringen van Verderij van Toen gaan we kijken naar een documentaire over het voormalig klooster en pensionaat Jeruzalem in Venray. In de documentaire van een open naar een gesloten gemeenschap vertellen zusters en oud-leerlingen over hun ervaringen en belevenissen in de jaren 1915 tot en met 1985. Kijkt u mee naar een stukje nostalgie van weleer. Een ingang. Het poortje geeft alleen toegang tot het terrein. De laatste jaren waren poort en muur al verdwenen. De eerste versie dateert uit 1931. Er staat over geschreven: Architect Wilders uit Sittard heeft het gebouw laag en eenvoudig gehouden, met een zekere geslotenheid aan de straatzijde, maar met een wand van ramen aan de tuinzijde. Gaf dit er uitdrukking aan dat ook het middelbare schoolleven zich toen binnen de muren van Jeruzalem afspeelde? De meeste leerlingen waren in die tijd intern. Een van de leerlingen van destijds was Tita van Roemoende, oftewel zuster Vianney. Het was een hele volle dagorde. Wij stonden al om 6 uur op. We hadden al een eucharistieviering en ook al een uur studie gehad voordat we naar de school gingen. 'S Morgens was het de lesuren van 9 tot half 1 en 's middags van 2 tot 4. Nu 's middags na het eten, dan gingen we dan spelen ergens op de wei of op de koer. En na het goûter was er wel weer 2 uur studie. Na die studie dan gingen we een rozenhoedje bidden of een waslof. En na het souper, dan kon je weer een uur studeren. Dus de hele dagorde was wel bezet. 'S Avonds 9 uur naar bed. Kleintjes moesten al om 8 uur naar bed. Wat de geslotenheid betreft, we gingen wandelen met 2 zusters dan. En alleen de oudste mochten vrij het dorp in of een fietstochtje maken. We bleven zo het hele trimester, aanvankelijk, op het internaat. Alleen met Kerstmis, met Pasen, hadden we vakantie en mochten we naar huis. Dat was wel een leuke herinnering. Dat er bijvoorbeeld van een Sint-Ursula-dag of een Sint-Ankela-dag, dat was een enorme feestdag. Dan was er 's morgens al aan het ontbijt, koffie met worstenbroodjes. En dan 's avonds was er film. Overdag werden er toernooien georganiseerd met wedstrijden, met prijsuitreikingen. En dat blijft ons echt als een hele fijne herinnering bij. Het is wel een groot verschil natuurlijk met het leven van nu. Toen was alles veel geslotener. We gingen dus praktisch, bleven altijd op eigen terrein. Behalve dan dat we woensdagsmiddags geregeld naar het Oderpark gingen. Maar wij voelden dat in die tijd niet als zodanig aan. We vonden dat gewoon. En dat is in deze tijd natuurlijk heel anders. In onze tijd, de tijd van openheid en vrijheid, van zelf uitmaken wat je fijn en goed vindt, in deze tijd is het misschien waardevol om bij het volgende stil te staan. In 1965, bij gelegenheid van het 50-jarig bestaan van onze school, lazen we in Peel en Maas: In al die tijd weet Jeruzalem onderwijs en opvoeding op meesterlijke wijze te combineren. Immers, niet alleen het onderwijs kreeg er zijn volledige kansen, ook werd nimmer het eerste doel vergeten. Het doel, de opvoeding van de kinderen tot hun latere taak in de wereld. Goh, ik sta eigenlijk een beetje te kijken hoe het toeging in die tijd.
Ik heb 3 jaar op het internaat gezeten en deed in 1982 eindexamen. Ja, ik heb dus van 1979 tot 1982 op het internaat gezeten in de Shalomhoeve. Maar bij ons was het dus een heel klein internaat. De laatste jaren werd het ook wel steeds kleiner. Het jaar voordat ik kwam was het nog heel erg druk. Toen waren er zelfs 52 leerlingen, terwijl er maar eigenlijk maar plaats is voor 50 leerlingen. In mijn jaar waren er 40 en in het laatste jaar waren er, ik weet niet precies, maar ik dacht iets van 35 ongeveer. Ja, die geslotenheid van vroeger, die was er bij ons eigenlijk toch wel een stuk minder hoor. We hadden geen uniformen meer natuurlijk. Nou ja, in deze tijd, dat kan gewoon niet meer. Dus iedereen kon zich dan naar eigen smaak kleden. Het was dus niet altijd mijn smaak, maar goed. Maar, en ja, we konden ook vrij uitgaan buiten de studietijden. Je mocht naar het dorp, als je dat wilde. Tenzij je studie er dus onder ging leiden. Daar werd toch wel op gelet hoor. Er was toch wel vrij regelmatig contact met school, of het allemaal wel goed ging. En was dat niet het geval, dan werd er toch wel een beetje de strakke hand aangehouden. En ja, verder als alles goed ging, dan kon je gaan wandelen of iets anders doen of zo. Dat was allemaal vrij open. En ook het bezoek opvangen en zo, dat ging allemaal heel makkelijk. Vooral mensen van school en zo, dat ging heel makkelijk. En ik heb zelfs een keer gehad dat ik een vriendin van mijn oude school te logeren mocht hebben. Dat was helemaal geen punt. Dus dat was wel een heel groot verschil met vroeger. Ja, en we mochten zelfs jongensbezoek ontvangen. Dat is toch ook wel iets bijzonders. Je mocht dan wel niet op de kamers. Maar ja, dat is wel te begrijpen. Daar kun je natuurlijk niet aan beginnen op een meisjesinternaat. Omdat er behoefte aan eigentijdse opvoeding ontstond, zag men het als noodzaak een kleiner internaat met een nieuwe aanpak en een meer persoonlijke benaderingswijze na te streven. Zo'n 20 internen met hun leidsters trokken in 1972 in de gedeeltelijk verbouwde boerderij. In oktober 1974 werd de verbouwing voltooid. Er konden er maximaal 50 internen wonen. De leidsters beschouwden het gesprek als een belangrijke pedagogische methode. Die leidsters bewogen zich graag als deelnemend toeschouwer tussen de hen toevertrouwde kinderen. Tot juli 1980 fungeerde zuster Marie-Claire Vos als de coördinatrix, als een eenheidsscheppende figuur. Wat me vooral erg is bijgebleven van de positieve dingen was de directrice Marie-Claire. Ze is altijd heel vriendelijk, heel behulpzaam geweest en altijd ook ontzettend begrijpend. Ik kan me nog goed herinneren dat ik hier voor het eerst kwam. We hebben eerst hier een oriënterend gesprek gehad voordat we beslist hebben dat ik hier naartoe zou gaan. En dat was echt, je kreeg een hele goede indruk. Ze was meteen een open oor voor wat je te vertellen had. En je werd ook echt heel serieus genomen. En ze probeerde ook toch daar ook een beetje op in te springen. Alhoewel ze me toch eigenlijk helemaal niet kende. En we kregen dan ook een rondleiding door het internaat. We gingen eerst even in de groep zitten met alle meisjes. Zo'n eerste keer dan is dat echt heel leuk. Je krijgt allerlei wilde verhalen te horen over verjaardagen. En dan mensen die om 12 uur 's nachts je kamer binnenkomen stormen. En dan lang zal ze leven zingen. En ze liet ons toen ook alle kamers zien en zo. Dat was erg leuk. Die indruk die ik eerst had, die was echt heel positief. En het leek me heel ontzettend gezellig. En Marie-Claire heeft me inderdaad ook nooit teleurgesteld. Op school hadden wij voor de hoogste klasse een eigen club, een culturele club. En die heette UVO. UVO, dat was een Latijnse spreuk. Unitate virtus optidetur. Dus door eenheid wordt kracht verkregen. Is dat de letterlijke vertaling? Zij gingen elk jaar, hadden zij een uittocht. Ze hadden ook een eigen insigne en een eigen lied. En zij verzorgden dikwijls voordrachten. Ze hielden onder elkaar bepaalde avonden. En er werd 1 keer per jaar een grote uitvoering gegeven. Over die UVO-koekjes nog vroeg mij iemand.
Dat was iets specialiteit van die UVO-avonden. Dan werden er droge koekjes besmeerd en daar een chocoladeflik op. En dat was iets typisch, dat was altijd de tractatie bij die UVO-avondjes. Voor de MMS in die tijd was dat ODIS. ODIS, dat betekende ook, nou ik ben het even kwijt, maar het kwam erop neer, ook weer eenheid maakt macht. Die hadden ook een eigen insigne en gingen ook elk jaar uit. Dit gaf een band onder elkaar en dat was in die tijd heel gezellig. Vooral door die uitstapjes. Ook fungeerde in die tijd de Maria-congregatie. Als je 15, 16 jaar oud was, dan mocht je opgenomen worden. Dit werd dan in de kapel gedaan bij een kerkdienst, een kapeldienst. En die hielden geregeld een bijeenkomst op zondagmorgen. De rector hield dan een preekje. Er werd samen werd er ook wat gedaan. Bijvoorbeeld voor de armen werd er gebreid. Tegen Sinterklaas, dan haalden die kinderen dan ook snoep op van de interne. En die werden dan gebracht naar het weeshuis of naar andere armen in het dorp. Hun uniform, dat bestond dan hierin. Het gewone uniform was eigenlijk voor alle kinderen het ruitje, zoals we dat noemden. Door de week, daarover hadden ze een zwart schortje aan. En dan op die ruit was dan een klein wit kraagje met een grote zwarte strik. Zondags droegen ze een zwarte rok met een witte blouse. En daarover hadden de Maria-congreganisten dan een grote blauwe sjerp. Dat viel natuurlijk erg op. En vooral als ze daarmee in de sacramentsprocessie gingen in het dorp, was dat echt een teken voor de Maria-congreganisten. En deden jullie ook aan sport? Ja, we deden veel aan sport, maar dan in een veel eenvoudiger vorm. Wij korfbalden, we hockeyden veel. En op de oude koer werd er veel balspelen gedaan. In die tijd was het can ruiné. Dat is een apart soort spel. Een balspel, dat werd vurig gespeeld. Ook hadden we balover, trefbal en andere spelen. Fietsen, dat was alleen aan de oudere meisjes voorbehouden in die tijd. We gingen veel op promenaad, met 2 zusters dus. En er waren ook mooie wandelingen te maken in de buurt. Ik weet goed, we gingen wel eens naar Smak toe. Dat was dan op bedevaart. Maar daarna mochten we altijd een grote wandeling. Met een omweg mochten we dan naar huis. En dan was het de kunst om daar over slootjes te springen en dergelijke. Dat heb ik een hele fijne herinnering aan. We hadden ook tuintjes achter op de nieuwe koer. En die mochten we huren. En die konden we zelf verzorgen. Er werd dan gewied en geschoffeld en begoten. En dat was iets fijns als je daarna zelf je eigen bloemen aan een zorgmer of een andere zuster kon brengen. Woensdagsmiddags, dan gingen we naar het Oderpark. Dat was op die Merseloze weg. Dat was nog een stoffige zandweg. De kar met paard en de 2 zusters erbovenop. Met de boterhammen gingen we dan naar dat Oderpark om daar te spelen of nog te studeren. Of om gewoon daar rustig te zitten op een van de vele plekjes. Ieder had daar een aparte hoek toegewezen. Of een apart stukje, een huisje of iets dergelijks. En daar ging je met je eigen groep, ging je dan daar iets gezelligs zitten te doen. We hadden er ook een groot sportfield, heette dat zo, met een carousel. En op dat sportfield konden we er ook spelen. We speelden daar meestal een bal over. En het was een zaligheid om daar eens even echt vrij uit te kunnen spelen. En s'avonds gingen we dan moe en wel weer naar huis. Het zwemmen, dat kwam pas in 1936. We gingen eerst naar Maashees. En later naar Horst zijn we toegegaan. En tenslotte totdat in Venray zelf het zwembad kwam. En toen later gingen de kinderen altijd onder geleide natuurlijk. Met zusters daar naar het zwembad hier in Venray. Waren er veel zusters in uw tijd? Want in mijn tijd waren alleen maar zuster Vera en zuster Filomena als leraressen. En die laatste dan nog maar heel kort. En u was dan in de bibliotheek. Ja, maar toen waren er wel wat meer zusters. Toen waren we zowel met Tine. De rectrice was toen Merinjas ter Wind.
Die had de teugels goed in handen. Ze begeleidde echt de docenten en de kinderen naar het eindexamen toe. En dat deed ze bijzonder goed. Het stond ook erg hoog aangeschreven. Ouders vroegen haar dikwijls om raad. Eindexamens waren ook bijzonder goed. En de school stond hoog aangeschreven in den landen, zoals je dat zegt. Nou, klassen missen was in die tijd niet nodig. Want iedereen ging vanzelfsprekend elke morgen naar de mis toe. En dat was helemaal geen punt. En iedereen vond het allemaal vanzelfsprekend. En we bevonden ons in die tijd ook wel erbij. Hier zien we een volkskrant uit 1965 en we lezen... In de loop van vele jaren hebben vanuit Venray de meisjes-gymnasiasten hun plaats gevonden achter de lessenaar in klaslokalen, op concertpodia en zelfs als mannequin in showzalen in Parijs en New York. Bovendien vind je ze inmiddels achter het spreekgestoelte van de Eerste Kamer en achter de aanrechten van ontelbare keukens. Iets dat zeker zo belangrijk is. Het gymnasium werd in 1915 opgericht. 2 van het allereerste uur waren Lucie Vuilsteke en Richmonde Vos de Waal. Nu mevrouw Hens. Ik heb het gevoel dat Lucie Vuilsteke en ik als een soort rariteiten bij u overkomen in dit gezelschap. Eindexamen 1921, 64 jaar geleden. 2 generaties. 2 hele oude dames. Daarom vinden we het juist zo bijzonder om vandaag hier te zijn, om er nog eens de nadruk op te leggen wat we hier een heerlijke schooltijd gehad hebben 70 jaar geleden. En wat een uitstekende opvoeding en onderwijs we hebben genoten. In 1915 hebben de Ursulinen de grote stap gewaagd dit gymnasium op te richten. Vrijwel het eerste Rooms-Katholieke gymnasium voor meisjes in het hele land. Voor het eerste jaar meldden zich 10 leerlingen, waarvan er 6 in 1921 de eindstreep haalden en staatsexamen in Utrecht hebben gedaan. Het bijzondere was dat de leerkrachten bijna allemaal voortkwamen uit de kloosterlingen zelf, waarvan niemand meer dan middelbare bevoegdheid had. Alleen voor Latijn werd er iemand van buitenaf aangetrokken. Clara Müller, een Zwitserse die in Fribourg gestudeerd had en hier naar Holland kwam. Ze sprak geen woord Holland, zodat wij de beginselen van het Latijn in het Frans hebben geleerd. Het spreekt vanzelf dat we hard moesten werken, want we moesten natuurlijk slagen. Maar dat ging in het besloten leventje dat wij leidden min of meer vanzelf. In het geheel waren er 120 pensionaires. Ons groepje van 10 deed dus gewoon mee met het bestaande kostskoolleven. Geen eigen gebouw, gewoon 1 klaslokaal en daar vlakbij het kamertje van Mer Gregoria, de eerste rectrice. Naar het dorp mochten we nooit. We kwamen alleen buiten de muren als we eenmaal in de week op promenade gingen. Of zomers naar het Odapark. Als iemand van de tegenwoordige generatie nog eens teruggeplaatst kon worden in ons leven van toen, zou ze haar ogen en oren niet kunnen geloven. Je kon nooit lopen waar je wou, want alle deuren waren op slot. En we moesten in alle gangen en op de trappen zwijgen. Ook bij het binnenkomen in de refter. Daar werd op een goed moment Loué soit Jésus-Christ gezegd door de surveillante en dan barstte iedereen in spreken uit. En dan moest dan in het Frans zijn, want Frans was de langue de la maison. Als ik hier nu rondkijk, mis ik de oude vertrouwde omgeving en alle maires die we hier gekend hebben en die zich helemaal voor ons welzijn hebben ingezet. Ik heb dan een gevoel van grote dankbaarheid. Uiterlijk is van het oude niets meer over, maar ik hoop wel de harmonie en de gelukkige tevredenheid die wij hier vroeger gevonden hebben. De herinneringen uit de eerste periode zou ik willen besluiten met een legendarische figuur. Pater Dr. C. Wilde, S.J. Iedere week kwam hij uit Graven om zich van onze vorderingen op de hoogte te stellen. We waren nog geen erkend gymnasium, dus het was nog allemaal een beetje proberen en tasten. Hij was uitzonderlijk knap, klassicus en historicus. Klein en onnooglijk om te zien, altijd op heel oude hoge schoenen. Ouderwetse zijden calotje op het hoofd. Brede centuur over zijn toog.
waartussen altijd een grote zakdoek zat. Herinner je hem nog? Ik herinner me nog heel goed. Ja. Zuster Vianney haalde herinneringen op aan de 30er jaren. Een van de leerlingen tijdens de 40er jaren was Toos Overling, nu mevrouw Grol Overling. Ik ben 6 jaar op Jeruzalem geweest. 2 jaar daarvan in het oude Venray. En daar heb ik bijzonder aardige herinneringen aan. We zijn hier met 3 zusjes op school geweest. Toen ik hier pas kwam, toen zaten we nog in het oude gebouw, in het mooie hoofdgebouw en in het nieuwe gebouw van het gymnasium. Maar dat werd in de loop van de tijd dat ik hier zat gevorderd door de Duitsers. En toen zijn wij gekomen met mijn klas 2 gymnasium van toen in het Glazen Paleis. En dat was een soort gebouw van tuinlieden. En er stond nog zo'n ouderwetse kachel en dan was het verschrikkelijk gezellig. Het was bijna helemaal geen schoolse omgeving meer. Alle leerkrachten die gedroegen zich ook heel anders in dat Glazen Paleis, want het was bijna een soort huiskamer. In 1944 was het zo erg met de oorlog dat je helemaal niet meer met de trein naar Venray kon. En toen zijn we allemaal een jaar niet naar school gekomen. En in dat jaar is Jeruzalem heel zwaar verwoest. Op 5 oktober ontplofte de eerste granaat op het terrein. Er vielen doden. Alle zusters en evacuees verhuisden naar de kelders. Onheilspellende berichten bereikten hen het Venray. Berichten over verwoestingen, over slachtoffers. Ook de gebouwen van Jeruzalem werden door granaatvuur getroffen. Op de avond van 13 oktober stond de zijachtergevel van het gymnasium in brand. Die brand kon worden geblust. Daardoor bleef het hoofdgebouw van het gymnasium overeind staan. Het zou van korte duur zijn. Op 14 oktober 1944 ging bijna geheel Jeruzalem in vlammen op. Op de ochtend van die dag waren er nog vele vluchtelingen binnengestroomd. Ze kwamen onder meer van de Beekweg, waar de strijd hevig woedde. In de wijde omtrek heerste er bittere oorlogsellende. Om ongeveer 5 uur 's middags ontbrandde er een bombardement van granaten en mortieren op het hele gebouw. Jeruzalem stond binnen een mum van tijd in brand. De vlucht uit de kelders begon. Een chroniste schreef: De aanblik van het brandende complex was verschrikkelijk, om nooit te vergeten. De onderbroken studie moest worden hervat, ofschoon Jeruzalem niet meer bestond. Na afloop daarvan ben ik met mijn vader op de fiets naar Venray gegaan om daar te kijken wat er met de zusters te regelen was. En toen bleek aanvankelijk dat ze het gymnasium niet voort zouden zetten, maar misschien de middelbare meisjesschool wel in IJsden. En na enige tijd, ik was intussen al aangenomen in Ter Eem, kwam toch het bericht dat ook het gymnasium in IJsden terecht kon. En toen hebben we pijlsnel de aanname in Amersfoort op Ter Eem weer opgezegd. En toen ben ik dus toch teruggekomen naar Jeruzalem, wat dan intussen in IJsden gevestigd was. Het was een heel vreemd oud gebouw, zo'n Kuipersgebouw. En ik herinner me nog als een van de bijzonderheden dat Kuipers daar in de wc's was vergeten. En daarom waren in de hoeken van de gangen allemaal wc's afgetimmerd. En dat gaf ook een heel bepaald sfeertje aan die school, wat nou niet in alle opzichten even aangenaam was. En verder was het de bekende sfeer van Jeruzalem. Er werd hard gewerkt. Er was een studiezaal waarin je iedere avond 2 uur studeerde. Er waren boeken. Er was toch een hele intellectuele, culturele atmosfeer. Mer Bernard was daar de rectrix. En er gebeurde ook iets heel dramatisch in die tijd dat ik in IJsden was. Want in de 6e klas, toen mocht ik een keer tijdens het schooljaar naar een cursus voor jeugdleidster. En toen ik terugkwam, aan het begin van januari 1949... toen was er een soort begrafenisstemming in de hele school. Want Mer Bernard die had de Ursulinen verlaten. Iets wat ik mij ook heel sterk herinner uit die periode in IJsden was dat Mer Maria Smit op een gegeven ogenblik bedacht had dat wij als jonge vrouwen toch eigenlijk heel weinig wisten van de maatschappij. En eigenlijk was dat ook zo, want we hadden natuurlijk een heel exclusief bestaan wat buiten de maatschappij om. En toen heeft zij bedacht dat het aardig zou zijn als wij op zaterdagmiddagen naar gezinnen zouden gaan om daar de mensen wat te helpen met allerlei voorkomende werkzaamheden.
Mère Bernard werd opgevolgd door zuster Dorothee. We zeiden toen nog Mère Dorothee. Ik heb haar eigenlijk weinig meegemaakt de laatste paar maanden voor mijn eindexamen. Want in 1949 heb ik daar eindexamen gedaan. En ik heb dan ook niet zo vreselijk veel herinneringen aan Mère Dorothee. Maar mijn jongere zusjes bijvoorbeeld weer wel. IJsde, het dorp aan de Maas, ten zuiden van Maastricht, was de plek waar ik Jeruzalem binnenkwam. Het was 1948, 5 september. In Jeruzalem, in Venray, lag alles in puin. De gevolgen van de oorlog. Maar de geest was niet klein te krijgen. Er werd gezocht om het onderwijs en de vorming van jonge meisjes, die we al hadden voor die tijd en nieuwe erbij, voor te zetten. En vonden dan in IJsde, in het Ursulineklooster al daar, onderdak. En zo zijn wij 6 jaar lang, van 1945 tot 1951, gasten geweest, of kinderen in huis, bij de zusters daar. Het begon daar met 80 internen en 40 zusters van Venray kwamen mee om het werk aan school en internaat voor te zetten. Elk jaar groeide het aantal internen. Na 5 jaar waren het er 138. Hoe we ze daarin gekregen hebben in dat gebouw, dat weet ik nu nog niet. Maar het heeft wel zo gebeurd. In 1951 kwamen we met 138 internen hier in Venray. Ik herinner me nog een groot kimspel bij Riekold. Het was een dal met bossen eromheen. Tussen christenen en Mohammedanen. Dat was dus een spel waar dus een legergeneraal van beide partijen optraden. En dat was helemaal georganiseerd. En er werd gevochten, wel met papieren kogels, maar er werd heel fanatiek zelfs gevochten. Ik heb er nu nog een beeld van sommige leerlingen. Klaartje Swinkels heb ik nog voor me. En Dul Blom, die was toen generaal. Natuurlijk was er ook kattenkwaad en huisarrest. Eigenlijk ontbrak er niet veel. Zelfs niet de kroete van Sir Barbara aan het goûter. Dit voor insiders. Anno 1951, september. We gaan niet terug naar IJsde, maar het herbouwde en vernieuwde Jeruzalem in Venray verwachtte ons. Ik zal niet zeggen was klaar, want we zullen zien dat het eigenlijk niet klaar was. Maar we konden er net in. Pax intrantibus staat er boven de voordeur. Je kunt het nog lezen. Een schoon en nieuw gebouw. Een beetje clean. Na 6 jaar gekampeerd te hebben in het genoegelijke IJsde. Het eerste jaar was van de 22 dat ik hier gewerkt heb het moeilijkste. Het was niet enkel een nieuwe school, maar er was waarschijnlijk ook een nieuwe bevolking. Het wil zeggen, de geest, de mentaliteit was veranderd. Er lag een wereldoorlog tussen. Ik wil toch graag nog iets zeggen over hoe ik achteraf ook tegen die Ursuline-opvoeding aankijk. Ik heb het idee dat ik op een ontzettend waardevolle school ben geweest en dat ik op velerlei gebieden dingen heb meegekregen die toch ook vandaag de dag nog ontzettend veel betekenen. Ik heb het idee dat ik in een zeer intellectueel milieu ben geweest. Ook in een milieu van zeer geëmancipeerde katholieke vrouwen. Ik vind dat de Ursulinen daar een voorbeeld van waren. Van de betekenis van wetenschap en studie voor mensen. Er waren 2 maires, Mère Marcella en Mère Ancilla. Sil en Cel voor ons. En die waren de ziel van dat Sinterklaasfeest. Die waren maanden bezig per jaar om dat allemaal voor te bereiden.
En dan zochten ze uit de leerlingen van de hoogste klasse, zochten ze iemand uit die Sinterklaas moest zijn en die in het grootste geheim een speech kreeg toegeschoven die ze dan voor buiten moest leren. Ik ben zelf ook een keer Sinterklaas geweest en het was buitengewoon spannend. Dat mocht niet ontdekt worden wie dat was. En dat lukte ook ieder jaar weer opnieuw. Dat Zwarte Piet en Sinterklaas elkaar van tevoren ontmoeten zonder dat iemand van de andere kinderen dat merkte. Ook je eigen vriendinnen en je eigen zusjes niet. Helemaal niemand. En dan kwam dat Sinterklaasfeest en dan hadden Sil en Cel voor iedere klas een toneelstukje wat dan sloeg op de hebbelijkheden of onhebbelijkheden van die groep. En dat werd er weer opgevoerd door een andere klas. En aan het eind van het hele festijn was er voor ieder kind een cadeautje. En dat was door Sil, Mère Ancilla, persoonlijk gemaakt. Vaak geschilderd, getekend, geboetseerd of wat dan ook. Maar altijd heel artistiek en heel erg toegesneden op die speciale groep. En het sloeg altijd ergens op. En het was altijd even mooi en even leuk om dat feest mee te maken. Geïnspireerd door de schoonheid daarvan heeft Mère Ancilla de ruïnes vereeuwigd in een groot aantal pentekeningen en olieverfschilderijen. Ze was trouwens een bijzondere figuur, die Mère Ancilla. In 1883 in Surabaya geboren, kwam zij als 4-jarige met haar ouders naar Amsterdam. Daar volgde ze als een van de beide eerste vrouwelijke leerlingen de gemeentelijke HBS. Vervolgens behaalde ze aan de Amsterdamse Kunstacademie de akte middelbaar tekenen. Jarenlang was ze docenten tekenen op Jeruzalem. Voordien, in 1907, werd Mère Ancilla katholiek. En in 1909 trad ze in het Venraayse Ursulineklooster in. Dit klinkt simpeler dan het in werkelijkheid was. Zelf schreef ze ooit dat ze op haar 20ste een verlicht, modern meisje was. Vrij opgevoed, enthousiast over natuurschoon en zonder de minste behoefte aan God en godsdienst. Een gebeurtenis waardoor ze met de katholieke kerk in aanraking kwam ten spijt, lukte het Mère Ancilla niet haar afkeer voor alles wat rooms was te onderdrukken. Pas 14 dagen voordat ze gedoopt werd, kon ze ertoe besluiten een kerk binnen te gaan om een mis bij te wonen. Na haar eerste communie sloeg haar innerlijke houding volledig om. God en de mensen werden het middelpunt van haar leven. Zo was ze toen ze jong was, 80 jaar geleden. Voordat we het over de jaren 50 hebben, moet worden opgemerkt dat in 1928 de MMS, de middelbare meisjesschool, was opgericht. Een van de internen die haar de lessen volgde was Marijke Verbeek, nu zuster Bernadette, zelf Ursuline. Ik wilde missionaris worden, maar wij gingen vaak beneden in de crypte ons terugtrekken. Want dan was het lekker stil en er waren tussen oude stenen in, van het oude Jeruzalem nog. En we kregen vaak meditaties van zuster Dorothee. Die blaadjes lagen iedere morgen klaar en dan gingen we beneden in de crypte daarover mediteren. En ik voelde me erg aangesproken door de dingen die bleven duren. Dus je zag alles veranderen en alles wegvallen om je heen. En dan... ik had het gevoel dat er een heleboel gebeurde waar je geen foto van kon maken. Dus een heleboel dingen waar het eigenlijk om ging. Het essentiële wat je niet kunt fotograferen, maar wat eigenlijk het allerbelangrijkste is. En dus wat van binnenuit, wat in het leven van de mensen gebeurt. En daar dacht ik heel vaak over na. En ik ging ook heel veel al met een zekere zuster Maria Kolen. Want die zorgde voor de missie. Die had ook altijd missiekalenders en missieboekjes. En zij kon ook heel goed zingen. En op zondagmorgen gingen wij samen de mis zingen in het Odehuis. Dat is ongeveer 10 minuten fietsen van Jeruzalem af. En dat vond ik ook heel fijn, heel leuk. Om daar de mis gaan te zingen. Dat hangt me nog bij van die jaren. Die pompjes. Die stond hier beneden, hier stond hij uit. Daar stond hij, hier bij deze. Kijk, het gat staat er nog. Dat is ook weg. Zie je dat? Dat is net zo. Pas op, ja, we moeten ook hier, hè?
ik mij de hele tijd te nemen. Hier zaten we dan. Ja, verschrikkelijk. Dat moet je niet nemen. Het lijkt wel een oorlogsdingen. Maar hier stonden dan afwaslokaal. Oh, wat een bende. Ja. Nee, dat moet je niet nemen. De hele zaak hier weer voor. Dat is gebeden. En dan begonnen we. Weet je nog? Nou, en kom hier naar het sportveld. Kom maar. Het ruikt hier ook zo zalig, hè? Ja. Dat is een overblijfsel naar dat dak, maar dat was een gezellig setje daar. En dat had allemaal zijn eigen naam. Weet je nog? Ja. Ik heb het over de carousel. Daar stond die carousel. Daar. Maar er is niks meer over. En dan hier speelde tot aan een paadje en dat was dan over hoe heet het nog weer? Balover heette dat. Weet je nog? Nee, wij spelen. Sorry, oh, ik weet niet. Nee. Of en handbal. Handbal? Handbal. Handbal. Ja. En er waren hier allemaal tamme kastanjes omheen. En het was een zaligheid, daar konden we die afmikken of zo, of losmaken en verzamelden die allemaal. Lekker opeten. Het was zalig, ja. Ja, ik heb nu graag. We hadden zitjes als filosofenhoek. Daar zat het. Ja? Het ziet er nou dingen uit, hè? Zijn dit zwarte botten? Sommigen gingen nog studeren. En nu, ja, dat studiebosje. We hadden nog een apart studiebosje ergens in het Gemmeldal daar liggen. Maar hier had je ook nog een gedeelte waar je apart kon studeren. Was het een beetje stil. Je had je huiswerk nog niet klaar. Voor het examen ging het ook van. En de examentijd. Examentijd. Dan kreeg je apart. Proefwerktijd kregen we dagen om te studeren. Oh ja. Dan zaten we hier rustig te studeren. Ja. Toen was het veel langer mooi weer, hè? Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.